Dames en heren, we hebben de presentatie Sport Elite Stamboek Hengsten. Gepresenteerd worden de hengsten Jouwe, Ulbe en Jeroen. Presentatie in handen van Bart Baks. Bart is lid van de hengstenkeuringscommissie van het KNVPS. Is Grand Prix ruiter, inspecteur trouwens ook bij het KWPN. Instructeur bij KNS en voorzitter van de dressuurcommissie bij het KWPN. Bart Baks gaat de hengsten presenteren. 3 sportelite hengsten, Jouwe 485 met Sabine van de Loenhorst, Ulbe 506 met Henny Roffel en Jeroen 535 met Mark-Peter Spaan. Trots van het stamboek, dames en heren, sportelite ziet op het gebak de namen staan. Kijk hier aan tegen Ulbe 506 met Henny Roffel. Zien daarnaast Sabine van der Loenhorst met Jouwe 485. En achter mij al in de piaf Mark-Peter Spaan met Jeroen 535. Bart, ga je gang. Goedemiddag mensen, aan mij de eer om de sportelite mensen aan jullie te presenteren. We hebben hier een drietal hele fijne hengsten lopen die het ook heel verdienstelijk doen in de sport. 2 die op dit moment op lichte toerniveau lopen en eentje die al op internationaal Grand Prix niveau loopt. Ik heb heel even net in het losrijden mogen kijken en dan zie ik ook dat de lichte toerpaarden toch al bezig zijn in de training met de oefeningen om straks een keer de overstap te maken naar de zware toer. Ik wil alle paarden die hier zo meelopen gewoon even een paar keer wat dingetjes meenemen met jullie waar we op letten ook met de dressuur en met de africhting. We zien Sabine daar op de korte zijde. Een hengst die met heel veel actie in de benen draaft. Paard dat ook mooi in evenwicht loopt. Paard dat ook al makkelijk zo een beetje terug wil komen zo in de draf. Waardoor dat hij even wat verhevener gaat. Mag je kijken dat je nog een heel klein beetje meer naar voren en weer een klein beetje terug Sabine. Dus dat je ietsje zo vanuit je arbeidsdraf en dan weer een beetje opvangen. Belangrijk is dat die paarden dan achterbeen onderschuiven. Aan de voorkant mooi op lengte blijven. Dit is goed. En weer rustig eruit. En dan zien we dat die paarden eigenlijk heel makkelijk daarin terugkomen. Dat die paarden al heel veel het gewicht opnemen op het achterbeen. Natuurlijk zit daar ook heel veel training in. Maar daar zien we wel duidelijk dat dat ook een stukje vruchten af begint te werpen. Dat zo'n paard meer kracht krijgt en ook meer gedragen gaat lopen in zijn oefeningen. Henny zit op Ulbe, die hier in de drafappiëment rijdt. Een paard dat dan makkelijk zijwaarts gaat, ook mooi groot blijft scharen. Belangrijk in het appiëment is dat die paarden ook parallel blijven. Dat de voorhand en de achterhand evenwijdig aan de middellijn en de hoefslag blijft. We zien een paard met veel go, die veel voorwaarts blijft. Als ze dan ietsje kan ontspannen nog, Henny, als dat lukt in het appiëment. Zo, dan laat hij zich nog ietsje mooier los. Wat belangrijk is, buiten de activiteit en de takmatigheid in de draf, is dat hij zich daar ook leert in die houding waarin hij zich op lengte moet brengen, ook mooi los moet blijven laten. En dat ze daarin ook weer de kracht kunnen ontwikkelen. Dan doet ze naar linksom zo nog een keer. Kijk, dan gaat hij al ietsje groter door zijn appiëment heen. En dan kan ze de ontspanning houden. Tuurlijk zijn dat nog korte stukjes, waardoor dat hij op het einde misschien dan even wat langer wordt. Maar dat is ook het stukje waar je in de training zeg maar naartoe werkt. Kun je daar een keer een beetje verruimen en weer een beetje opvangen zo, Henny, als je wil. Goed.
En dan kan je ook heel rustig zo, als zo'n paard verruimt, de tijd nemen dat hij ook in balans blijft. Mag je dat ook nog een keer doen. En dan doe je op de lange zijde, laat je hem rustig terugkomen naar je verzamelde draf. En dan kijk je of je al een klein beetje meer door zou kunnen sluiten naar een wat kleinere draf. Ja, goed. Juist, en dan zie je dat hij ook hier de hand eigenlijk heel mooi meeneemt naar voren toe. Dat is ook belangrijk in de verruiming. Een paard mag in de verruiming ook verlengen in het frame. Dus dat hij langer wordt in het lichaam, de hals een beetje langer wil brengen, neus mooi naar voren brengt. En dan ga je van daaruit kijken of je de draf heel klein beetje kunt sluiten. Goed zo. En dan weer eruit. Zo korte stukjes daarin. En dan zie je ook hier dat hij daar nog een beetje kracht moet ontwikkelen. Maar dan zie je wel dat het achterbeen de goede kant op gaat. En dat hij daar ook steeds sterker wordt daarin. Jeroen met Mark staat daar ook al in de verruiming. Die kan misschien al een klein beetje meer kijken. Of dat hij dadelijk de draf een beetje meer kan gaan sluiten. Ja, wat heel belangrijk ook is in de dressuurproeven, dat het zeg maar uitstraalt dat het heel makkelijk is. En je ziet dit paard eigenlijk al, die is natuurlijk ook het verste in de training. Dan zie je eigenlijk heel vloeiend en heel gelijkmatig vanuit die middendraf naar de arbeidsdraf, verzamelde draf, terug naar de passage. En dan weer iets kleiner worden in de piaf. Ja, je ziet dat paard altijd de voorwaartse drang wil blijven houden. En dat Jeroen daar ook elke keer heel mooi achteraan kan rijden. En daar in ieder geval voor het oog heel weinig voor hoeft te doen om dat paard op te sluiten. En weer wat kleiner en wat meer geslotener te laten worden. Kijken of je dadelijk, als dat lukt Jeroen, een keer terug kunt rijden naar de piaf zo vanaf de passage. Neem er gewoon de tijd voor. Ja, belangrijk is ook in de training en in deze showblokjes dat je daar een stukje onderdeel maakt van je training van je paard. In de proef dan moet het allemaal op dat moment op die plek gebeuren. Nou, dit zijn hele mooie kansen voor zo'n paarden en voor zo'n africhting. Om dat een klein beetje mee te nemen. Dat je zo'n paard positief daarin de training meeneemt in zulke entourages. Ja, goed zo. Sabine is aan het galopperen met Jouwe. Kan je kijken of je daar een keer een beetje een wat grote pirouette mee kunt nemen. Sabine, gewoon even beginnen, zo wat groter. Zo, ja, ietsje actief houden. Goed zo. En dan zie je dat dit paard eigenlijk al heel mooi gewicht overneemt op het achterbeen. Heel even de uitreis, Sabine, doe je dat nog een keer. En dan probeer je die pirouette even wat groter te houden. En als je dan een beetje kritisch bent, mag hij daar een klein beetje sneller in blijven. Dus ik heb hem dan liever in dit stukje, ook in je training, dat je hem heel even wat groter houdt, maar wel een beetje actiever. Goed zo, nog een beetje actiever. Goed zo, goed zo. En nu ga je rustig draaien. Juist. Kijk, en dan zie je dat hij duidelijk heel veel gewicht overneemt op het achterbeen en weer rustig draait. Een keer belonen rechts, heel goed. Dus dan in die pirouette, dan wordt hij mooi klein, neemt hij het gewicht over op het achterbeen. Ja, en daar zit natuurlijk toch wel een aantal uurtjes training in om dat zeg maar voor elkaar te krijgen. Mark is bezig met de changementen. Misschien dat je, als het lukt, Mark, een klein beetje een opbouw kunt maken van je changementenseries. Voor mij part begin je om de 3 en probeer het zo terug te rijden, als dat lukt, naar de 2'ers en daarna de 1'ers. Goed zo. Je ziet dat het paard zo in de changement eigenlijk heel mooi vlug is aan het been. En dan kan het best een keer, omdat hij zo naar de uitgang toe loopt en een beetje kijken, is een keer een pasje dat hij misschien iets minder aan het been is. Maar je ziet hier wel eigenlijk heel mooie wissels die van achteruit doorgesprongen zijn en die in ieder geval mooi recht zijn. Want dat is ook wel een belangrijk punt, dat die paarden in een serie recht blijven. En zo in de 2'ers daar ook hierin weer eigenlijk het gemak van afstraalt. Hoe makkelijk dat zo'n paard dan toch aan de hulp is en daar zijn werk doet. Goed. Goed zo. En een keer belonen. Keurig gedaan. Heel goed. En dan ook hierin. Natuurlijk mag hij dan straks op termijn, als we dan kritisch zijn, mag hij nog ietsje meer berg op. Maar we zien de ijver, we zien de activiteit. We zien het eigenlijk heel mooi doorkomen en het mooi vlug blijven in het achterbeen. Ja, en dat is toch wel het stukje waar we bij een dressuurpaard naar moeten kijken. En ook in jullie africhting daar ook een beetje mee bezig zijn. En we zien eigenlijk dat dat eigenlijk bij alle 3 deze paarden het stukje balans en het stukje gemak wel duidelijk uitstraalt. En ik dacht dat dat ook een heel sterk punt en een heel goed kwaliteit is. Sabine gaat zo met jou een keer de linker pirouette meenemen. Goed zo, ietsje vlugger houden. Ja, goed zo.
En dan kun je ook zien, en dat is wel heel belangrijk wat ze nu eigenlijk heel mooi demonstreert, dat ze heel correct, rechtgericht naar die pirouette toe rijdt, op de rechte lijn, het paard mooi sluit, het gewicht overneemt op het achterbeen, dat het binnenachterbeen ook niet opzij loopt, maar dat hij mooi eronder blijft en dat hij van daaruit dan ook heel makkelijk zo de pirouette kan tonen. Dit is heel goed, dit is een hele mooie voorbereiding en als ik dan in mijn voorbereiding die galop mooi klein heb, dan kan ik die pirouette ook klein afdraaien, keurig. Dan blijft hij mooi doorspringen, netjes in de lengtebuiging naar links, goed zo. Mag je dadelijk zo vanuit de stap, zag ik Henny in het losrijden, dat je hem al een klein beetje bezig bent met het piafwerk. Kijk of je hem vanuit de stap zo een heel klein beetje kleiner kunt laten stappen. En dat je probeert van daaruit dan eens kijken of hij daar al een klein beetje aan wil piaferen. Ja, heel goed. Ietsje ontspannen in de hand. Goed zo, heel even eruit. En doe je daar nog een keer. Ja, dit zijn eigenlijk heel mooie beginselen, zeg maar, voor zo'n paard die straks de overstap van de lichte naar de zware toer moet gaan maken. Waarin hij eigenlijk al heel mooi terugkomt achter. Misschien nog een fractie meer ritme kan vinden, maar wel heel mooi achter ondersluit. Dit is goed, dit is goed. Zo ja. En weer rustig eruit. Ja, dan moet hij natuurlijk nog een beetje ritme vinden. Wat ik heel positief vind in dit paard is dat duidelijk, zeg maar, in de piaf het ondersteuningsvlak wordt verkleind. Hè, dat de achterbenen onderschuiven, dat de achterbenen korter bij de voorbenen komen. Hè, dat ik aanspanning krijg in de bovenlijn. En dat van daaruit mijn paard dan ook kracht kan ontwikkelen. En zeker als we dan zien dat zo'n paard eigenlijk zo daarin heel correct de techniek beheerst. Dan kan ik van daaruit dat ook uitwerken en dan kan ik dat steeds langer maken. Dit is mooi, Jeroen. Hier is het mooi in de passage, mooi in cadans. Goed zo. En dan zie je ook hierin dat hij heel makkelijk zo opschakelt. Mooi de ruimte neemt zo weer in het voorbeen. En van daaruit ook op het einde weer terugkomt. Ja, en dat stukje gemak, dat stukje simpele terugkomen, dat makkelijke terugkomen waarin het paard aan elkaar en in balans blijft. Dat is wel een heel belangrijk punt waarin we de paarden ook trainen en waarin we de paarden ook graag willen hebben in de fokkerij. Zo, en dan van hieruit weer eruit. Dit is goed, dit is goed. Ja, dan zie je dat vooral die van Sabine Jouwe heel veel tact krijgt zo in de passage, ook heel veel afdruk krijgt. Ja, en dan is het belangrijk ook in de training dat je daar kort en vlug in kunt blijven en van daaruit ook weer rustig zo eruit kunt rijden. Zo, en die kleine, korte schakelingen meenemen daarin. Dit is goed. En dan weer rustig eruit. Zo, ja. Ja, en dan zien we ook dat paard eigenlijk heel goed geconcentreerd is op de Amazone, daar ook makkelijk in terugkomt. Goed, ik denk dat we hier in de baan een aantal zeer kwaliteitsvolle paarden hebben. Die duidelijk hebben laten zien met hun ruiter en Amazones waar ze mee bezig zijn in de sport. Hoe ver dat ze zijn in de sport. En daar afgezien de resultaten ook hier in de ring heel duidelijk laten zien. Daar potentie in hebben en duidelijk laten zien daarin straks ook goed mee kunnen in de huidige dressuur. En dames en heren, een prachtige presentatie en daar lopen ze met z'n drieën naast elkaar. Ook dank aan Bart Baks. 3 sportelite-hengsten van het KFPS. Jouwe 485, Ulbe 506, Jeroen 535. Met Sabine van der Doenhorst, met Henny Roffel en Mark-Peter Spaan. Ook alweer zo'n highlight op zondag KFPS hengstenkeuring. Adviseur van het bestuur, Net F. Enning, treedt naar voren met een van de lintendames om een lint aan te hangen. 3 geweldige vertegenwoordigers van ons stamboek. Trots hierop, op weg naar het allerhoogste wat binnen de sport bereikbaar is. Mooi muziek erachter van de firma Koopmans, die ook vandaag weer het geluid verzorgen. En zo dadelijk een prachtige ereronde, denk ik. Misschien wel even met z'n drieën naast elkaar. Dat zullen we zien. Mooie presentatie verzorgd door Bart Baks. Lid van de hengstenkeuringcommissie van het KFPS. Grand Prix ruiter. Maar ook inspecteur bij het KWPN en voorzitter van de dressuurcommissie bij het KWPN. Lint aangangen. Passende muziek erachter. Dankwoord ook aan Bart Baks.
En dan gaan we afrijden voor de ereronde met Jouwe 485, Ulbe 506, Jeroen 535. Ga je gang.